Hallo, Saki. Ik wil je niet. Tje, die had een babytje in de buidel. Saki, die witte. Oh, vet cute. Ik doe hem er net weer bij te pakken. Zo tegenpakken op. Goedemorgen. Een naaie dij, een naaie vlag. Een naaie dij, een naaie vlag. Wij hier wel zin in even een uitje. Dus En ik zeg, krijg al iets. zullen we eens een shim? Ja. Doe maar. Let me zien. Oh, al die lampjes zijn er al. Nou, maar we maar gauw naar binnen. Hij heeft een Ilde. Ja, maar we gaan even zien. Maar wie nemen je hem even mee naar Science Safari? Volgens mij? Ja. Hoi, hoi, hoi. Hey! Koekoek! Wat zit er, hey, boven de deur? Start je safari hier. Start je safari hier. We gaan op safari zaken. Die hebben naar de deur. Zeg maar. Sterren nog in de curry. Oh ja, er wiebelt al wat. Maar zit daar? Wat is dat? Als ik van die... Oh, ik kan zeker nog boertjes zaken. Oh, je hij gaat even. Nou, doe maar jou. Laat maar even zien hoe het mag. Wiebelt nog al, hè? Lijkt me wel beter, hè? Dan ga ik niet beter. Nee, beter. Gaan we eerst de boeten zaken? Even met de beestjes. Ja, dat is je aan het snackbar. Eerst even de boeten. Baan is leuk. Het is nou nog eens lekker waar, joh. Wist maar nooit. Aanslaat het waarom. Ja. Hier. Oeh, shit. Daar is tussenkots. Oeh, jakkers. Ah, nee. Struisvogel. Leefgebied Afrika. Ja, dan moet ze mooi blijven. 30 tot 40 hier kunnen ze. Oh, jeetje. Dat Ben is wel heel je groot. keepie, hè? Tja, tja. Oh, heel tja. Vriendjes. Is dit ook iets? Een Belgische haas. Oh, het is een hazen. Hij zaken hazen de hazen. Nee, die ene hazen. Hier is dit ook nog een De oren hazen haast. Villa Mekkerhof. Zeg maar, is er wel iets zaken? Dat was graag, toch? Ja. Ik ben bij de lampjes en zo. Ik heb ook geen... Ik ken heel dat direct wel even niet. Wow. Je kunt ook wel een bordje bieden. Skipjes. Zit je een hoed in? Ja. Zit je een echte beest neer? Hallo. Hij zit warm kniehuis. Nou, doe hem maar terug. Of net. Maar je strekt omheen leven, hè? Er zit wel pas op. Ja, op het rooster hier. Oh. Wat gaan we hier heel dan? Hey. Dit is mooi. Kom maar. Kom maar. Dit is schattig. Zo laat het zijn. Dit is mooi. Hallo, Saki. Ik wil je niet. Nou, hij doet me terug. De spannende zaken. Van de heerzaal naar beneden gaan. Nou, wat voor dom grafje dit nou weer? Wil je het rood plafond zaken? Oh, machtig. Wat een leuke binnenverblijf, joh. Machtig. Oké, foto dit even. Zebrapad. Alleen voor avonturiers. Ben je een avonturier? Ja. Go. Het is ja. Een survivalbaantje, hé. Waar is je? Oh, zie je even, hier is hier voet in het water. Of in de lava. Dat merk je, hè? Ja, ik ga ho. Oeh, deze tunnel is wel wat liedsen. Hallo. Tunnel is wel wat liedsen. Kun je nou makkelijk op staan? 1, 2. Oh, ja, die haal je wel uit, hè? Nee. Oeh, leppertje. Oh, mooi gliertje. En dan heb je nog een weer. Oeh, lukt het? Deze hel ik nooit. Want Nee, nee. Deze, Maar stoet de was erin, hè? deze, Oeh, heren. Ja, ik ga even... ja, bleh, bleh.
Oh, mooi beest. Nou, prachtig, joh. Met mijn beter rondje. Oh, heer. Oh nee, oh ja. Nou, ik kan echt foto's hè? Ja, dat wil ik wel, maar stik beter hoor. Kom, we gaan hierbij. Dan gaan we de vroege water uit de put bij. Ja, wie heeft een put thuis, hé? Maar wij maar zijn pompje erop. Hè. Oh, vet schat. Vielen, hoe gaat dat ze binnen zagen? Ja, maar het is maar vielen. Hey. Nee, maar ik wil op. Nee, biedt net schat. Het, hè? Hut. Hey. Hallo, wat bent u schattig. Daddy, kom het hier nog in, want ik wil echt donderdag. Ja, die vinden het wel lekker, even lekker kiezen. Tje, die had een babytje in de buidel, zaken die witte. Oh, vet cute. Tje, die komt er een beetje uit, zaken. Als je weer wat te 4 voet hast, hè. Tje, gaat uit de buidel, zaken. En je Tje, die hup, oh, en er weer in. Hoppakee. Te cute. Kom maar. Je dacht de volgende uur. Hé, wat mooi is mij, hé. Ik kan het denken. Heel veel lekker aan je. Ja, Ilse vindt basic zo leuk, hè. Ja. Een stek aan je. Lekker heel niet zinnen. Oh, die is leuk. Hé? Hey, ze mij die wat leuks vertellen, hè? Wist je wel waar dit park online had? Nee. Parken Zaken. Ja, Parken Zaken die er alle paardjes de lijn en dat hakje er maken. Hoe is dat? Vet. Nee, dat hakje, die. Ja. Oké. En dat ding wat er in het hak lijkt, dat lijkt vroeger in uit met hun tuin. Ja, dat is wel grappig. Dus hij had hier alles met zijn hoveniersbedrijf online. Al heel skoflien. Ja, oei, kom zo bij die. En deze ploeg die hierin leidt, die steers bij ons in de tuin. Dit hokhuis hier gebouwd. Dus dat is wel leuk om te zien. Mooi tuintje woont al eens, dacht ik zo. Waar is er wat oors? Een beste tuin. Heel grappig beestje, moet je het altijd heel grappig. Een fazant. Nou, die fazant hebben ik bij in de theatertuin, toch? Stok staartje, kijk voet. Oh, stakstutje, die ben leuk. Hey. Oh, dit is stakstutjes. Oh, die is zo cute. Hoe heet hij maar? Timo? Timo. Die vind je leuk? En die kunnen we net aaien. Nee, dat ken het. Zwaaien ze. Hallo. Hey jongens. Ja, je bent dus ook wat. Zullen we dat even zien? Ja, het goed is dat hier een olifantzaak en die is ook van Pakenzaken geweest. Ja, daar is er. Olifantje. Zie je er? Krietje. Shigiri. Hoe deed je? Hoeveel kaafjes deed je? Oh, die ben ik schattig. Had je al je Dit is een cavia dwarfke. Ja. Die ben mooi, Hilda. Wat is er, Hilda? Kist er doorheen, hé? Hebben we dat doorheen? Kom maar. Gaan we erin? Oh, hey Poes. Hoi. Wat is dat, Hilda? Poes? Ik zit in. Mauw, mauw. Je doet maar een vinger net naar binnen. Nee, dat doen we net. Oh, hoe staat het te helpen, Leeuw? Zeg, waar is Poes? Ben je het stoute kop? Nee, ik denk dat het afvalt. Maar ik heb wel nu weer geloord, wist je dat? Wat zei Poes? Wat zei Poes? Wat zei de Poes? Mauw. Wat is toen, Sjoenzaken? Jongen, Jiffy. Wat vind je? Ach, wat leuk. Gerbels. Machtig. Een vriendinnetje van mij die vroeger ook. Gerbels. Ja. Die kan heel snel. Oké. Maar als de Sjen zei, dit ben ik eruit haaien. Ik denk van stroes. Wat staat daar? Wat staat hier? Kun je het ook lezen? In de broedma Zien. eieren van de ema. Emu. In de broedmachine liggen eieren van de emu. Nou, dat ben wel hele grote haaien, hè? Maar wat verbeet men emu? Maar ik ben bang dat dat een soort van struisvogelachtige binnen. Was dat even, Sjen? Huppatee. Dus ja.
Nee. En een geit. Geitjes. Dus ze gaan wat hingen zaken. Wat is dat? Oh shit. Nee, op de doorkruk. Oh, wat een nieuwe kleur, joh. Ben dat wel eekhoorn? Ja. Oh, geen. Natuurmuseum Bruinenberg. Ik denk dat dit al je opzetten bezig bent. Tja. Herkent dit beest zaken? Ja, een zwaan. Nee, net een zwaan. Struisvogel. Nee, echt net, gelukkig net. Een rieger. En die pakt visjes uit de vier en de sletten. Ze hingen het een skeletje boven zaken. Oeh. Van welk beest is dit? Krokodil of zo? Een vis. Bruinvis. Al raar, zo. Al magisch. Grote vis. Een oelag. Nou, dit is echt wel leuk, joh. We hebben wat oors. Kroepelhintjes. Een grote vis. Een steur of net? Monstervis van Nieuwewier. Oh, zaken, een haaienbek. Dit is een haaienkaak. Shin? Masters even zien, zo'n joekel. Een grote bek. Dat doet die moers hier hier. Nee, langs een grote. Dit is denk ik van een guide. Shit, krijg ik me niks bij. Denk ik, kijk maar die. Dit is van een. Oh, dit is een tusk van een mammoet. Hier een tusk. Dit is van een wild zwien. Dit is van een hoentje. Hoentje, guide. Dit is een stiermarter. Oeh, die had ik een... Ja, die had best een tusk. Oeh, die was liever net in een hoes gehouden op zolder. Als je. Oeh. Die had ik... Jullie tossen man. Ja, Snoeken, hè? nou, ik weet het, het ziet er heel eng uit. Maar Dus yes. je bent al je roofvogelzaken. Oela, dit is een buizerd. Ja, Dit is een buizerd. ja. Dat weet ik net. Er zit blauwe kiekendief. Sperwer, boomvalk. Zie, die had vogeltjes te pakken. Zie je dat? Torenvalk, tjerkhoelen, ronzoelen, steenhoelen. Een kou, een ekster. Dit is een roek, toch? Zwarte kraai. Hugen en Mugen. Wauw, mooi. Die bont is echt mooi trouwens. Bonte kraai. Dit is een vas. Dit is een mol. Mooi. Ben je zo niet? Ja. Ik kan helemaal net goed zien. En deze kleine schep? Ja. Ja, dat is net goed graven. En ze kan haast niks zien hebben. Best zo goed als blind. Hier, Zie, dat is een ooievaar. ja. Je vliegt in. Een zeehond? Wil je het over een zeehond staan? Zo grut ben die eigenlijk, hè? Zeevogels. Ja, die liet je nooit zien, maar dan ben ik wel grut. Oh. Op 21 februari is onze alpaca bevallen van een mooie hengst. Oh. Hey. Kun je die bieden? Dit is niet spuien, nee, dat zijn lama's, hè? Ja. Die spuien dan op dit, ziet het leuk vinden. Hey. Dat is Ja, tot zo. als je maar zo'n bekerke fruit hebt, is dat ook leuk zaken? Ja. Jou kijk hier? Bekerlijke fruitje? Dat is wel heel leuk. Ja. Tja jongens, wat maak ik wat haar? Zet ons maar Del bij hem. Ja. Dan pakken ze het wel, hè? Dat is lekker jongens. Jullie met het vechtje. Ik doe hem er net bij mij te pakken. Zo tegenpakken op. Pak hem maar. Ja, nou, shit. Vindt het net leuk. Pak hem maar. Dus dan biedt het net. Ik heb zelf papegaaien en honden, dus ik weet wel dat ze... Die wind volle grutter. Ja, dat deed het volle zeker. Lekker. Oh, ik pak hem maar aan wel. Ja. Ik vind het toch wat spannend, hè? €1? Dat is 50 cent. En nog een is €1. Hier is €1. €1. €1 van een kiezen. Ja, ik heb een fruitkipje hoor, keer, joh. Ja. Zie, gaat boven de tost niet boven. Zie, zie, boven had er Dus niks. ik je net heel goed. Nee, had Nee, alleen ik beneden bied er tost. Zie. Dus ze biedt net heel goed. Nee. Hij zoekt niet nog heel lief. Grote tongen. Hij zoekt niet Lekker een fliepje elke. Ja. Wat hebben we hier? Ik ben dit voorbij. Ik zie helemaal geen beesten. Misschien best wel in een hoeske, hè. Doe dat. Ja. Ik
Ga ik binnen. Kameel. Okidoki. Ah, goeie. Gewoon. Hoi. Misschien ook een grote vin nog van tussen de poortjes, tussen de jam. Ik wil heel snel met zwemmen, hé. Tja, je bent een zaken. Hey, joekels. Wat voor loermaatje die? Waar? Kameel? Ja. Wat denkst? Nog eens iets, wat denkst? Ik weet het niet. Ik denk dan ra ra ra. Nee? Weet je hindergeloof misschien of een kool? Ik denk een kool. Of was een ezel, hé. Ja, dat denk ik. Oh. Nee toch? Nee. Kameel staat geen i aan, hè? Oeh, jakkers. Oeh, struik. Als je niet meer doen, maar Nee, kom maar. Nee, ik ga daar echt niet langs. Dit is nou die A en die Ben live. Ja, Die Ben van deze beest niet. Van een emu. Ik wil net als dit een heel erg A is, ja? Nou, doe maar net. nee. Zaken, hier biedt hij aan het in de konje, die krokodil. Rode ibis. Met heel mooi reet, hé. Zit ze in de 40 wel stil? Ja, ik denk Mooi, hè? Oh, wat is het hier nou? Shetlander. Hoe check me niet? Die hebben mooie kleurzaken. En hoe stier ze? Op één? Nee, niet je bosje. Die zit op in je voet, deze vaste. Is die al hier op in je voet voor me? Nee, Nee? nee, voor je niet. Mooi, Zaken. Ja, voor me wel. Haal je in je voet samen heen, zeg. Nou, maar een boadje, Je denk legt samen in, hè? Nee, zal ik gaan sliepen, hé. Lees de holle op een reg, voet omheen en dan gaan ze sliepen. Dat is wel knap, hè? Je maakt in je voet samen. Ja. Zullen we naar binnen? Even mijn boadje, joh. Ja. Kom maar. Dat is een grappig fietsje. Een stapfiets. Wat is dit? En dan gaan ze omheen. En dan komen ze er boven weer uitzaken. Hey. Oh, die baltjes, hé. En dan kunnen we hier echt naar de boeten en dan is nog een verkeerspark zaken. En dan waterstuur je helemaal. Zo slap je hem. Nou, zo deze shit. Kun je toch weer mooi rijden. Wat voor auto hast u het zacht zaken? Een luxe. Dan gaan ze toch een paardje los, toch? Ja, de bocht om. Ik wil wel netjes rijden, dus met me tegen. Oh, ja. Gaat u maar, meneer. Maar shit, hé, ik er wakker van die beer. Ja, nou net in. Nee, dat snap ik wel. Ga ze even al afsluiten, hè? Hey, hallo! Ze shuttle. Ik doe best zweren, hè? Ik trouw je. Dat wordt zo wel. Ja, lukt wel. Ja, oké, doei doei! Doei. Dit is mooi, Hilda. Dit is mooi. Wee! Sturen. Doet het net? Oh, je mag met de hand. Nou, succes, hè? Heel één, hè? Oeh. Gewoon niet achterin. Ja, dat is beter, ja. Oeh. Dit is mooi. Draaien. Net te snel. Draaien. Wee. Wij soms zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden. Voor op de tablet als op je telefoon. Want night shit vlog. Hoi. Doei.